inspiratiemiddag doen wij om de deelnemers aan de Dag van het Kasteel praktische handvatten te bieden. Er zijn 4 workshops. Je hebt een workshop storytelling en die wordt gegeven door Godfried van Eck. Hoe kan je van droge feiten die eigenlijk in jouw landgoed of kasteel hebben plaatsgevonden een leuk verhaal van maken dat mensen het ook leuk vinden om te horen. En daarnaast hebben we ook nog positionering. Dat zijn 2 dames, Emily en Lisette. Ja, het is eigenlijk een creatieve denksessie. Dus nog veel meer open-minded van welke kant gaan we eigenlijk op? Wat wil ik doen? Wat past er bij mij? En daarnaast hebben we PR en marketing van Casper Broekaert. En tot slot hebben we nog presenteren en rondleiden van Fred Vogelzang. Ik heb net een workshop PR en communicatie gegeven, waarbij we eigenlijk vooral vragen gesteld hebben aan hen waar ze mee aan de slag willen gaan. En vervolgens hebben we vanuit eigenlijk hun praktijkervaring hebben we de verdieping gezocht. Dus dat betekent eigenlijk tips en tricks geven over hoe ze een communicatiecampagne kunnen opzetten. Dit keer had ik ervoor gekozen om ze in groepjes eigen opdrachten te laten maken waarmee ze hun groepsgenoten activeren moesten. Omdat het mij opvalt dat nogal wat rondleidingen nogal passief zijn. Maar het is leuker als de mensen onderling wat meer contact hebben en ook gedwongen worden om wat er te zien is in zo'n museumzaal of kasteelzaal, om dat ook actief te gebruiken. Terwijl het voor sommigen lijkt alsof het een wat ver van een wedshow is, ben ik ervan overtuigd dat deelname aan Dag van het Kasteel echt voor iedereen een meerwaarde kan zijn. Juist omdat we door openstelling kunnen laten zien dat kastelen en buitenplaatsen er nog zoveel zijn. En dat zij ook echt het land verrijken.